Vanavond in Dwars door Limburg vertelt Anneke ons alles over de Limburgse popprijzen. Karen neemt ons mee naar Azië. En Natalia gaat ons vertellen of we nou dikke of dunne wenkbrauwen moeten hebben. Kortom, we gaan weer dwars door Limburg. Elke week bespreken we lifestyle en cultuur met onze experts. En vanavond zijn dat Natalia, Karin en Anneke. Leuk dat jullie er zijn. Anneke, ik ga met jou beginnen, want de Limburgse popprijzen zijn uitgereikt. En Madou was de winnaar. Ja, dat klopt. Elk jaar dan reikt Pop in Limburg de Limburgse popprijzen uit. En dit jaar waren er 4 categorieën. Beste artiest, beste muziekorganisatie, belofte en young professional. En leuk om te vertellen dat de meeste prijzen toch in Noord-Limburg zijn gevallen. Want de beste artiest was Rauw & Hazen, Limburgse band die we allemaal wel kennen uit Horst-Amerika. En de beste muziekorganisatie was Ruma Recordings uit Venlo. Dat is een opnamestudio die heel veel doen op het gebied van talentontwikkeling. En inderdaad, de belofte was dus Madou. En zij mag spelen op Pinkpop. En wat leuk is om te vertellen, haar vriend is Jerome Lenders. Afkomstig uit Pelemaas, is ook de bassist. En heeft ook de nummers geproduceerd en gemixt en gemasterd. Dus ja, eigenlijk is Pelemaas ook wel een beetje winnaar. Ja, dus Noord-Limburg heeft eigenlijk wat zwaargewichten op de schaal gegooid. Eigenlijk wel, ja, zeker. Ja, en de young professional, dat is Martijn Bellevlaam. Hij komt uit Zuid-Limburg en heeft boekingskantoor voor muzikanten. Dus die is dan net uit Zuid-Limburg, maar de rest inderdaad allemaal Noord-Limburg. We gaan even kijken. De opener van Pinkpop 2023 is Madou. Helemaal in shock. Ja, jij denkt natuurlijk, oh, dan heb ik een vakantie staan, die moet ik even om gaan boeken. Nee, helemaal niet. Ik ben helemaal sprakeloos. Superleuk dit. Ja, echt een verrassing. Ja, ik denk dat je nog één keer even met ons mee moet voorstellen. Hoe gaat dat volgend jaar uitzien? Jij op Pinkpop? Ja, ik hoop met een mooie lichtshow en allemaal nieuwe liedjes. En ja, ik heb echt zin om te knallen. Je gaat meteen plannen, je denkt meteen, oh ja, dit wordt mijn setlist. Ja? Zo gaat het licht uitkomen te zien. Ja, precies. Te gek. Nou, geniet ervan. Van harte gefeliciteerd. Nog één keer. De opener van Pinkpop is Madou. Uit het niets, Madou, of toch al bekend? Ja, zij is in coronatijd eigenlijk begonnen. Dus eigenlijk ontzettend knap dat zij nu deze prijs heeft gewonnen. Zij is toen een beetje begonnen met wat sferische popmuziek. En heeft dat vooral via online, via social media eigenlijk laten zien. Maar toch een naam opgebouwd. Zo kun je zien dat corona toch ons gebracht heeft. Hè? Er zijn initiatieven ontstaan wat leidt tot zoiets. Zeker, ja. Karin, je had het de vorige uitzending al over meer bewegen. En nu gaat Vincent de Paul ook meer bewegen. Vincent de Paul gaat sportief. Ja. Wat moet ik me daarbij voorstellen? Nou, ze zetten schijnbaar alles in beweging. Dus niet alleen maar de bewoners, ook de mensen die daar werken, de familie. Heel leuk initiatief. Ik denk heel passend in deze tijd inderdaad. Een beweegagoog, Joyce van der Pluim, heeft dit allemaal geïnitieerd. En ze vertelt er alles zelf over. We gaan even kijken. Ja. Daar zitten we. Baby. Mooi. Even een snel. We staan hier bij Vincent de Paul en Joyce, wat doe je hier allemaal? Ja, welkom. Ik ben beweegagoog bij Vincent de Paul. En beweegagoog is een heel breed begrip. Het is iedereen in beweging brengen is eigenlijk mijn hoofddoel. Ja. Oké. En er is iets bijzonders deze week, heb ik begrepen. Kun je daar iets meer over vertellen? Ja, we hebben deze week een beweegweek in het leven geroepen. En die begon eigenlijk heel klein als 1 dag en die is eigenlijk uitgegroeid tot een hele week. En het is niet alleen voor de bewoners. De bewoners staan centraal. Daar hebben we de hele week allerlei andere activiteiten voor dan normaal. Maar we trekken ook het personeel erbij. Dus het personeel gaat met mij 3 middagen naar het bos, naar de Helderse bossen. En daar heb ik een heel mooi programma voor hen bedacht. Billen naar achteren duwen, gewicht op de hakken houden en op het diepste punt moeten de tenen kunnen bewegen. Nou, de bewoners hebben 3 middagen een bewegen beleefd circuit, wat ze samen met ons gaan beleven, maar ook eventueel met familieleden erbij. Volgende week hebben we de introductie van de rolstoelfiets van de Zonnebloem. Dus dat is voor de eerste keer dat we daarmee gaan fietsen.
En we sluiten de week af voor de bewoners op zaterdagochtend met een familiewandeling. En dat is een familiewandeling met rolstoelen. Dus daar hebben ze zich allemaal voor aan kunnen melden. En dan gaan ze met hun familieleden gewoon hier de mooie omgeving van Vincent de Pol ontdekken. Ja, als je gaat kijken naar de bewoners die we hier hebben, alles wat iedereen nog zelf kan doen aan beweging, zorgt ervoor dat ze meer zelfredzaam zijn, dat ze de regie een beetje in eigen hand hebben. Alles wat iedereen nog zelf kan doen, moet je wel onderhouden. Dus ze blijven bewegen en dat kan de fijne motoriek zijn, want als iemand nog zelf kan eten, scheelt het heel veel. Dan kun je dat nog lekker zelf doen. Als je nog zelf je kunt verzorgen, dat is gewoon zoveel fijner voor de bewoners. En dat oefenen we eigenlijk door allerlei spellen en activiteiten te doen. Kun je dat trainen. En dan heb je ook een beetje de cognitieve fitness om het woord even te benoemen. En daarmee ga je eigenlijk bepaalde dingen trainen dat je sommige dingen ook tegelijkertijd kunt doen. Dus je gaat kleuren en oefeningen combineren. En je gaat rekenen met een bepaalde beweging in combinatie brengen. Dus dat zijn eigenlijk de leuke activiteiten waarmee je eigenlijk alles traint. En dan heb je het over de bewoners, maar als je het over de personeelsleden hebt die toch flink hard moeten werken, die willen we ook in conditie houden. Op de vorige week hebben ze op de dag van de verpleging van de dag van de zorg hebben ze een presentje van ons gekregen. En dat kan ik nu verklappen, dat is een stappenteller die ze hebben ontvangen. En met die stappenteller wordt heel vaak geroepen van ja, je moet 10.000 stappen op een dag maken. Maar iemand die op kantoor zit, die heeft er geen 10.000 nodig. Dus wij gaan hun uitdagen. Van dag 1 gebruik je je stappenteller tijdens een normale dag. En als jij 7.000 stappen hebt gezet, dan gaan we van je vragen om eens te kijken of je het voor elkaar krijgt om die hele week lang iedere dag 8.000 stappen te zetten. Misschien wel 9.000 stappen te zetten. Om niet iedere keer de lift te nemen, maar pak die trap. Ja. En dat we elkaar een beetje zo daarin uitdagen. Dat is natuurlijk, bewegen is goed voor je gezondheid. Maar volgende week hebben we ook tussen de middag bij de soep een lekker stuk fruit. Ja, dankjewel en heel veel plezier nog deze week. Ja, het is superleuk. En we gaan er tot het einde een mooi feest van maken. Okay. Dankjewel voor het komen. Is er iets voor jou, Nick, om ook mee te doen? Misschien wel. Als ik ooit inderdaad daar terecht kom, dan hou ik me inderdaad fit door die beweging. Ja, denk het wel, ja. Dat is inspirerend voor iedereen natuurlijk. Dat zag je ook, hè? Dat iedereen gewoon meedoet. En het is belangrijk dat we allemaal lekker bewegen. En ik denk dat we een mooie boost geeft aan het geheel. Positieve gezondheid. Zeker weten. Ja. Karin, 2 reisleidsters. Veel in Azië gereisd, komen terug en ze gaan hier in Panningen een kledingwinkel beginnen. Maar niet zomaar, hè, want ze hebben inderdaad ideeën opgedaan om die jurken dan hier te gaan verkopen. Ja, niet alleen jurken, allerlei kledingstukken inderdaad, accessoires, hè, dus sieraden, tassen, nou, noem maar op. En ook weer eigenlijk uit de coronatijd ontstaan dat ze als reisleidsters nergens terecht konden, gingen denken wat kunnen we doen. En ja, een pop-up store, inderdaad een tijdelijke winkel, echt zomervibes, kleurrijk. En Loes Frans, die vertelt er alles over in de video die ik heb meegenomen. We gaan even kijken. Loes, hoe is het idee ontstaan? Nou, ik ben eigenlijk reisleidster van beroep en ik werk voornamelijk in Azië. En gedurende de jaren heb ik allemaal mooie spullen meegebracht. En ja, de afgelopen 2 jaar konden we niet werken. Dus toen kwam het idee om een tijdelijke pop-up shop te starten. En ja, dit is het resultaat. Nou, de meeste dingen die ik inkoop, doe ik echt op bij mensen waar ik echt al tientallen verschillende jaren inkoop. Dus mensen ken ik ook allemaal. En we vinden het heel belangrijk om handgemaakte producten te maken met een verhaal. Zoals bijvoorbeeld deze jurken. Het stof is handgeblokprint in India. En dat is daarna naar Thailand gegaan. En daar heeft een jonge designer allemaal mooie jurken van gemaakt. Dus dit is een uniek product. En we proberen dus ook zo dicht mogelijk bij de bron in te kopen. En dat geldt eigenlijk bijna voor al onze producten.
Ja. En in welke landen hebben we nog meer dan Thailand en India? Thailand is vooral de zomerkleding, India met de stoffen, de tassen ook, maar bijvoorbeeld de sieraden en de buffelleren tassen komen uit Nepal. En ook onze wintersjaals halen we allemaal in Nepal en die zijn allemaal handgemaakt. Ja. En dan ga je straks weer als reisleidster aan de slag. Ja, als het kan, Ja. zou dat fijn zijn. Maar het is een mooie combi om spullen in te kopen en reizen te begeleiden. Maar ik moet zeggen, een tijdelijke winkel hebben vind ik ook erg leuk. Dus als we dat kunnen blijven combineren, zou dat heel leuk zijn. Dat is wel voor de variatie. Zeker. Dat je kunt aanbieden en de mensen daar ook weer kunt helpen, denk ik. Ja, want de corona heeft echt hard toegeslagen in Azië, nog veel harder dan bij ons. Dus wij zijn net terug uit Thailand. We zijn een maand daar geweest en we hebben gelukkig weer kleine beetjes kunnen investeren. Iedereen kunnen zien, maar het was dramatisch om te zien hoe slecht het daar ging. Dus als wij daar dan kleine beetjes kunnen investeren, we hebben net 100 kilo sjaals en tassen laten komen. Zo. Mensen waren echt heel gelukkig dat er weer geld binnenkwam. En ze hopen natuurlijk dat de winkel het goed doet, zodat we meer kunnen blijven inkopen. Ja, dat is zeker. Ja. En wat betekent Sanook? Sanook is een Thais woord. De Thai vinden dat je Sanook moet hebben in alles wat je doet. En dat betekent geluk, happiness. Dus ook al heb je een zware dag, heb je de hele dag gewerkt op het land, gaan ze toch een momentje van Sanook zoeken. Samen eten, drinken, een leuk momentje maken. Dus ik vond Sanook passend, want wij proberen Sanook te geven aan de mensen waar we inkopen, zodat zij een fijn bedrag krijgen voor wat ze gemaakt hebben. Maar de mensen hier in Nederland die het kopen, worden er ook gelukkig van. Dus die hebben ook Sanook. Ja, dat is een mooie wisselwerking. Ja, dit is bijvoorbeeld gekookte wol uit Nepal en dan is de prik eraf. Want mensen vinden wol vaak te heftig in de nek. Die zijn allemaal handgeborduurd, dus die sjaals zijn echt uniek. Van iedere sjaal is er maar één. Prachtig, ja. Ja, en de sieraden hebben we bijvoorbeeld uit Thailand meegenomen. Dat is messing, dat is nikkelvrij. En ja, dat kan eigenlijk iedereen dragen zonder allergie. Dit zijn jasjes van de Karen-stam uit het noorden van Thailand. 2 weken werken ze aan 1 jasje. Wordt eerst katoen gesponnen, met de hand geverfd. Ik heb hier ook allemaal foto's hangen om te laten zien hoe dat proces is. Ieder jasje heeft zijn eigen kleurencombi. En het geld dat wij hiervoor geïnvesteerd hebben, gaat gelijk terug naar de mensen die het gemaakt hebben. En die mevrouw die deze jasjes verkocht, dat is de dochter van een van de dorpsoudsten, die zei ook, het zou fantastisch zijn als de hele wereld uiteindelijk in Karen jasjes gaat rondlopen. Dus dat kunnen wij dan een beetje meehelpen. Ja. Ja. Gezonde vraag. Ja, zeker. Ja, en het zilver hebben we van een zilversmid uit Thailand en Nepal, dus dat is een mooie mix. Dus zo hebben we een beetje geprobeerd om een echt zomerwinkeltje neer te zetten. Ja, jullie maken het ook nog leuk met leuke verpakkingen, heb ik gezien. Hè? Ja, oude atlassen hebben we gebruikt voor cadeauverpakkingen. Ja. Met de sieraden en een bijzonder tasje. Ja, zeker. Ja, zijde sari-tasjes. Ja, krijg je cadeau bij de sieraden. Inderdaad. Heel succes. Ja, dankjewel. En kom gezellig nog een keer terug. Dat gaan we doen. Ja. Interessant. Natalia, zie je deze trends nu vaker? Ja, nou, allereerst schitterend, een leuk winkeltje. Ik ben er nog niet geweest. Moet even langs gaan, hoor. Ja, het is wel een Heel leuk aanrader. eigenlijk. Echt een aanrader, ja. Nou, of het direct een trend te noemen is, wat je vooral heel erg ziet, is dat de consument is massaproductie beu. We willen er niet meer allemaal hetzelfde uitzien, ergens ons eigen labeltje eigenlijk op drukken. Ja, en dit is natuurlijk dan een winkel bij uitstek hiervoor. Want alles wat er hangt, wat ik zo zag in het filmpje, is heel erg uniek. Handgemaakt, er zit een verhaal achter. Dus je draagt echt iets wat al waarde heeft. Ja, mooi. Heel Maar zoiets zie je natuurlijk niet op de catwalk, hè? Bij de presentatie van een voorjaarsmode, een najaarsmode. Helemaal. Als je bij de duurdere merken gaat kijken, daar zie je wel. Daar is ook alles handgemaakt. Er zijn ook, we zagen opgeborduurde bloemen in het filmpje. Dat gebeurt daar ook. Dus ik denk wel dat een knipoog daar naartoe. Ja, de haute couture is natuurlijk ook vaak unieke stukken. Hè? En het jaar het afgeleid komt dan de verdere productie. Ja. Eigenlijk kun je wel een beetje... Kun je wel een beetje vergelijken, ja. Misschien zit je... ik weet niet hoe het zit met pasvormen. Dat is natuurlijk wat lastiger. Hè? Aziatische landen met een Nederlands pas. Ja, dat zeiden ze wel. Ze zeggen van, dat past iedereen. Maar dan zeiden ze ook van, hier is toch vaak... daar is wel wat minder boezem en zo, zeg maar. Dus het zit wat kleiner zijn. Ja, wat kleiner. Ja. Wat tenger, zeg je dan. Ja. Natalia, maar ik kan me voorstellen, ik zag alleen maar zomerkleding. Azië, winterkleding, dat is dan even... Nou, Nepal is heel erg bekend om zijn wol, hè. Dus om zijn warme materialen, juist, en dat vertelden ze ook al. Ik begrijp dit heel erg nu in de zomermaanden. Deze Aziatische linnenachtige katoenen, zal waarschijnlijk ook bio-katoen zijn, weet ik niet, maar wat ik zo zag, denk ik wel.
Ja, dat is natuurlijk heerlijk dragen voor de zomer. Maar ja, ik denk dat ze voor de wintermode ook wel goed kunnen slagen, hoor. Met Nepal mooie gebreide truien, sjaals, mutsen. Dat komt daar ook al vandaan. Ja, maar nu hebben ze puur nog alleen maar zomercollectie. Dus Ja. ja, Ja, het is echt pop-up, ja, zei ze. ja, hè? daarom, Dus, ja. Wie weet, hè? Wie Ja. weet. We gaan het zien. Ja. Natalia, een modetrend. Dikkere wenkbrauwen, dunnere wenkbrauwen. Nou ja, ik Vertel weet het niet eens. of de wenkbrauw nou direct een trend is. Want ik zat er al naar te zoeken. Je ziet heel veel van die omhoog gekamde wenkbrauwen nu. Dat ik denk, oh, apart. Maar ja, wenkbrauwen is natuurlijk, het vertelt je gezicht iets, hè, het omlijnt je gezicht. En mij viel het op, ja, ik verander nog wel eens van haarkleur. Dan zitten die wenkbrauwen me weer in de weg. Moet ik ze weer meeverven of moet ik ze dan gaan blonderen? Heb ik trouwens nog niet gedaan, misschien een idee. Dus ik denk, we gaan er eens achteraan. Wat moeten we nou in deze zomer met de wenkbrauwen? Dus ik ben op pad gegaan. Nou ja, zoals jullie meestal wel zien, verander ik nog alles van haar. Is het de kleur of is het de lengte of de vorm? En dan heb ik altijd een dingetje. Dat zijn namelijk mijn wenkbrauwen. Want dan vind ik ze te donker en dan vind ik ze weer te licht en dan weer te dik. Wat moet ik nou met die wenkbrauwen? Dus Jill, help mij. Wat is nou de ideale wenkbrauw? Nou Natalia, een ideale wenkbrauw die bestaat niet. Oh. Iedereen heeft een eigen vorm, een eigen model van de wenkbrauw. En je kan het natuurlijk zo maken als dat je het liefste zou willen. De kleur kunnen we ook aanpassen aan de haarkleuren door middel van verven. De basis van de wenkbrauw is het harsen. Harsen of epileren. Meestal wordt er wel zoveel mogelijk geharst. De harsen is beter eigenlijk vanwege de donshaartjes van de wenkbrauw. Dan krijg je een mooier, strakker model van de wenkbrauw. En daarna zou je eventueel nog kunnen verven, zodat het mooi past bij je haarkleur. Wat is nou het verschil tussen harsen en epileren dan? Epileren, dan haal je echt haartje voor haartje, haal je het met een pincetje haal je het eruit. Krijg je wel niet alle donshaartjes mee eruit, want het zijn kleine korte haartjes. En met harsen haal je echt elk klein haartje wat er staat, haal je mooi weg. Gaan we hars aanbrengen. Oh, dat doe je tegen de richting in? Ja. Je strijkt de hars met de haargroeirichting mee. En je trekt tegen de haargroeirichting in. Dan trek je ook mooi het haartje midden uit met de wortel. Hierdoor blijven de haartjes ook langer weg. Als je het haartje met de wortel mee uittrekt, dan blijft die 4 tot 6 weken blijven de haartjes weg. Als ik ze nou weer blond laat verven, dan moet ik weer wat in mijn wenkbrauwen doen? Of is dat juist leuk, zo'n donkere wenkbrauw? Ja, zeker. Dat is het leuke inderdaad. Want je wenkbrauwen maken je gezicht, dan spreekt je gezicht altijd heel mooi. Als ze vooral zo'n kleurtje ook hebben, dan maakt het niks uit of je heel blond bent of dat je heel donker bent. Het is altijd mooi als je wenkbrauwen spreken, want die maken je gezicht. Ja, en als ik nou kijk naar trends in wenkbrauwen, ik zie dat ze er nu allemaal gel in smeren. Of zeg ik nou weer helemaal iets geks? Nee, dat Heb je al klopt. van die Dat sprieten klopt. omhoog? Dat klopt. Tegenwoordig wordt er ook heel veel brauwenlamination gedaan. Hoe? Brauwenlamination. Dat is een wenkbrauwbehandeling. Dat doen ze met verschillende soorten lotions en een gel doen ze omhoog kammen en dan blijven ze ook omhoog staan, 6 tot 8 weken. Dan kom ik thuis en dan hoef ik daar 6 weken niks meer aan te doen. In principe aan de kleur niet, want de wenkbrauwenverf blijft tot 6 weken zitten. Mocht die nou wat vervagen, hebben we daar nog oplossingen voor. Je zou er een wenkbrauwgel in kunnen doen. Dat is een wenkbrauwmascara waar een kleurtje in zit. En die breng je hetzelfde als een mascara op de wenkbrauw, breng je die aan. En dan blijft de kleur mooi zoals die was met het verven. En zo kun je dat zelf bijhouden thuis. Oké. En wat gaan we met Jessica was het, hè? Met Jessica doen. We gaan bij Jessica zo meteen eerst de wenkbrauw even harsen. Jessica heeft veel donshaartjes boven en beneden de wenkbrauw staan. Dus dat halen we eerst even mooi weg. Door middel van het harsen. En daarna gaan we een kleurtje aanbrengen. Zodat de wenkbrauw iets meer gaat spreken. Oh, en dit is geen hogere wiskunde, zeg maar. Dit is iets wat ik thuis ook kan. Zeker. Dat is heel gemakkelijk. Ja, zelfs hoe jij in de ochtend eigenlijk je mascara op je wimpers aanbrengt, breng je deze op je wenkbrauw aan. Dus als ik om de zoveel weken, hoeveel weken adviseer jij voor epileren? Om de 6 weken. Om de 6 weken. Ja. En dan hebben we weer een mooi gezicht voor de zomer. Zeker. Ja. Nou, fantastisch Jill, dankjewel. Graag gedaan. We gaan er weer aan de slag. Fijn. Interessant allemaal. Dames, iets van opgestoken?
Zeker. Ja, nou ja, zeker. Ik ben altijd wel benieuwd of ik weer voldoe aan de trends, zeg maar. Ja, die ben... Monique, doe je ook mee? Als je naar de kapper gaat, laat ook even bijwerken. Nou, ik zie wel eens uit dat buitenlandse jongens die met touwtjes, die dikkere wenkbrauwen, laten met zo'n touwtje dan inderdaad. Ja, ik heb me laten vertellen dat je dat wel dus echt met donker haar moet doen. Dat als wij hebben natuurlijk veel blond pigment of rood pigment, dat het moeilijker is met zo'n touwtje. Maar wat doen ze dan eigenlijk met zo'n touwtje? Ja, doordat je die touwtjes... Ja, hoe leg ik dat nou uit? Zonder die, dat moet... Dan rolt volgens mij het haartje om het touwtje heen. Ja, precies. Ja. En dan trek je hem uit. Ja. Heb je ook weer zoiets? Echt een kruismakers met die touwtjes. Echt een techniek voor, ja. Het lijkt een beetje op kantklossen. Nou ja, eigenlijk wel. Want ze hebben ook echt zo'n klosje in de hand als ze dat doen, ja. Kijk. Wat bij mij niet veel te klossen. Nou. Maar jij bent al heel goed in het puzzelen, zie ik. Ja, nou ja, ik ben nog niet begonnen. Maar inderdaad, het is een puzzel van Tines in Panningen, een bruin café. We staan 5 jaar. En Martijn Lacroix had een ludiek idee om een puzzel te laten ontwerpen, speciaal voor dit jubileum. Dus het is de afbeelding van een heel gezellig café, eigenlijk café van Tines, met ook zelfs stamgasten erbij, die op de puzzel staan. Misschien kun je het heel even laten zien, Karen. Kijk, dan zie je verschillende stamgasten. Pierre Lacroix, dat is de vader van Martijn. Je ziet Piet Ewis, dat kennen we allemaal wel, hè, de marktmeester. Matt Coutier, Jan Leenders, de Breurkes, die kennen we wel, hè, van de... daar helemaal links, inderdaad. Ja, precies. Miranda, die heeft een boutique aan de overkant. Ze zal er ook wel vaak komen, denk ik. En Tines zelf. Nou, Karen, je weet nog eens wat. Ja, daarom. Toch? We gaan weer allemaal puzzelen. Ja. Ik heb hem al gekocht voor Vaderdag. Kijk. Derde zondag in juni, hè? Ja. Heb je wel al verklapt? Ja. Nou ja. Maakt niet uit. Anneke, jij hebt weer mooie muziek meegebracht, nieuwe muziek meegebracht. Te beginnen met Ton Engels. Ja, dat klopt. Ton Engels is bezig met een nieuw album. Komt in september uit en heet Nooit meer werken. Zeg ik het goed? Nooit meer werken? Ja, dat is zo goed. Dankjewel. Fijn. En ik denk dat hij er heel vrolijk van werd, want hij heeft een heel vrolijk eerste nummer daarvan gelanceerd. En dat heet Kiek dien meidje. Ook goed? Ook goed. Dus een heel vrolijk nummer, wat we eigenlijk niet altijd gewend zijn van Ton Engels. Maar hij had zoiets van al die ozel van de corona is aan de kant en we gaan er gewoon een gezellig liedje van maken. Dus. Ja, ik heb het videoclipje ook al gezien, een heel leuk videoclip, dat hij dezelfde personage steeds speelt. Ja. We gaan er even naar kijken. Leuk. Kerl en iPad in de maas, ook dat ding van in een baas, plonst uit het water. Verlies de iPhone in de bergen, stel ik dat niet doet besmergen, bedankt mich later. En kijk die meidje nog eens aan, kijk die meidje nog eens aan, kijk die meidje nog eens aan, en laat er nog eens weten, wie schoen dat ze nog is, wie schoen dat ze nog altijd is. Ja. Brechtje Peters, de zus van Chantal en Maartje. Ja, zangeres uit Maasbree, onder andere bekend van Arizona Chain. En zij heeft iets moedigs gedaan, vind ik zelf persoonlijk. Want zij heeft een nummer geschreven over een moeilijke periode in haar leven. Zij is zelf ook muziektherapeut en weet ook wat de kracht kan zijn van muziek. Hoe helend dat kan zijn. Dus zij heeft een nummer geschreven over de periode dat zij en haar ex-vriend uit elkaar gingen. Ze hebben een jong zoontje nog. En het voelde niet meer echt als, zijn we nu nog een familie of niet? Hè? Je had het anders willen zien. En zij zingt daarover en uiteindelijk dan komt ze tot de conclusie van maar we blijven toch altijd een familie. No matter what. Dus. Je hebt me benieuwd gemaakt. Ik ga even kijken. From day one, our biggest pride. Like every kid growing way too fast, and a smile you can't hide. And then it hits me, we're not a family anymore. We tried, kept fighting, but in our hearts we knew we would give up, but we can't go through
of niet? Ja. Mooie Karen. Ja, heel inspirerend en mooi, hè? Ja. Want ik heb ze ooit mogen interviewen. En ja, ze heeft echt een sterk verhaal, een sterke vrouw. En die ook anderen daarmee wil helpen. Precies. Heel krachtig. Zeker, ja. En dan Anneke, een nieuwe weg voor de Memphis Maniacs. Hè? Want ze stappen eigenlijk een beetje van die mash-ups af. Ja, onder andere. We kennen ze natuurlijk als rockband, hè, die alleen maar mash-ups maakte inderdaad. En ze hebben na 17 jaar besloten van, goh, we gaan het roer eens omgooien. Dus ze trekken nu hun dansschoenen aan. Dus wat ze nu eigenlijk hebben gedaan is, ja, ze hebben een dance act met nog steeds wel zang, gitaar en drums. Maar alles elektronisch. Dus nog steeds ook wel wat mash-ups volgens mij, wat ik in de nummers heb gehoord. Maar ja, een hele andere setting, een hele ander publiek mogelijk ook. Dus ja, ontzettend knap. En het leuk om te vertellen, ze heten The Ones That Get Away. Dat hebben ze gedaan omdat ze met de Memphis Maniacs eigenlijk altijd nummers van andere mensen hebben gepakt, in een blender hebben gegooid en daar iets van hebben gemaakt en er eigenlijk altijd goed mee weg zijn gekomen. Dus dat is wel een leuke knipoog, zeg maar, naar hun... Ja, naar wie ze waren. Maar ze zijn nu bezig met een nieuwe tour. En ja, het klinkt erg goed. Veelbelovend. En ze zijn niet bang dat ze daardoor hun publiek een beetje verliezen? Of misschien een nieuwe winst beogen? Ja, ze hebben eigenlijk zoiets van ja, je moet durven te vernieuwen. En dit is wat het nu is. En hier gaan we gewoon 100% voor. En ja, hoe het publiek gaat reageren, dat is even de vraag. Maar ja, zij zijn ook begonnen met dit. Dit was met de Memphis Maniacs was ook nieuw. En dat is uiteindelijk ook uitgegroeid tot een groot succes. Dus het zijn een beetje pioniers. Dus ja, ontzettend knap. Ja, en als je fan bent, dan blijf je fan. Ja, dat lijkt mij wel. Maar ze willen niet vergeleken worden met de Memphis Maniacs. Het is wel een eigen act op zichzelf staand. Dus, heel knap. Ja. Heel creatief. Ja. Roy is de liedzanger. Die doet zich steeds vernieuwen in alles eigenlijk. Hè. Heeft, ja, dat vind ik wel. Hij schroomt er ook niet, hè? Hij is niet bang. Nee. Dus, ja, waarom zou je altijd continu dezelfde weg blijven bewandelen? Hè? Hij neemt heel veel vaak een zijpad en komt vaak heel goed uit. Ja, precies. Ja. Natalia, waarom zou je altijd dezelfde schoenen aan blijven houden? Ook daar. Ja, volgens mij, ja, ik weet het niet. Ik heb een bloedhekel aan schoenen poetsen, maar heb jij ze gepoetst vandaag? Nee. Nee, ja, volgens mij hoeft het niet meer of zo. Ja, ik ben me helemaal rot geschrokken. Ik zag wel iets voorbij komen, een of andere inschrijflijst. Nee, dat meen je niet, hè? Ja, ik meen het echt. Ik denk, nou, dit is een grapje. Ik denk, dit is gewoon weer een of andere, weet je, commerciële stunt, marketing stunt. Maar het is gewoon bloedserieus. Oh. Ze gaan gewoon gedragen, nou ja, gemaakt, gedragen schoenen verkopen. En ik heb het dus gewoon over schoenen. Daar staan gewoon wachtlijsten op. Die komen pas 23 mei op de markt. Kosten gewoon 1750 euro per stuk, ja. Ja, ik kan het me nog niet. Ik geloof nog steeds dat het gewoon niet waar is. Maar ja. Maar waar begint zoiets? Ja, ik snap het niet meer. Nou, sowieso sneakers, dat is alles wat gimpje heeft, vetertjes heeft, dat is het gewoon helemaal. Dat is gewoon echt booming. Dat wordt gekocht, bewaard in een doos alsof het bijna Picasso is wat je aan de muur hangt. Ja, en dat wordt gewoon steeds wilder en gekker. Volgens mij krijgen we dadelijk museums in plaats van schilderijen krijgen we sneakers of zo. Ja, dat willen we chockeren, denk ik ook. Hè? Een stukje chockeren. Gewoon, ja, ik denk, ik zou er niet op durven lopen. Misschien is het ook wel niet de bedoeling. Maar ja, we zien het steeds meer. Dat ziet er een beetje uit als mijn dochter naar de kermis is geweest. Ja. Naar een of ander festival. Ja, ook dat. Ja, precies dat. Ja, vroeger, je had zo'n trend van die festival. Ik weet niet of je dat nog kent, van die festivalregelaars had je heel erg. Nou ja, dat vond ik al apart. Want dan zag je ze ineens mee in de stad lopen. Maar dit gaat heel ver. Alles. Die beter is kapot. Alles is gewoon kapot ook, hè? Ja, nou, het is dus echt een nieuwe trend. En het is helemaal gehyped. Ja, ik vat hem niet. Maar misschien als iemand... Zou jij het dragen, Nick? Ik denk het niet, nee. En weet je, dan zou je dan inderdaad voor elke outfit nog een ander paar schoenen moeten hebben. Ja, daar heb ik nooit zo moeite mee. Ik bedoel, volgens mij heb ik ook bij iedere outfit een andere tas. Maar goed, daar ben ik natuurlijk... is dat geen probleem. Oké. Ja. Maar zouden ze lekker zitten, vraag ik me dan af. Ja, als ze ingelopen zijn, zou je eigenlijk zeggen van wel. Maar ja, ze zijn gemaakt. Nee, ze zijn niet gedragen. Nee. Ze zijn dus niet gedragen. Ja, precies. Ja, dus... Ik zou er niet meer rond durven te lopen. Nee. Kijk of we iemand zien hier in de buurt die ermee loopt. Ben benieuwd. Ik kan me wel voorstellen, mensen die nou niet zoveel geld hebben, zeg maar, die kunnen gewoon oude afgetrapte schoenen gewoon blijven dragen eigenlijk. Eigenlijk wel, hè? Ja, dat wel. Ja. Maar alleen zien die mensen weer dat niet dan weer niet de echte zijn. Ja, natuurlijk heb je dat weer. Ja.
Waar zijn we mee bezig, zou ik bijna zeggen. Weet Hè? je wel, hè? Hoe gek kun je het bedenken? Ja. Ja, Natalia, ik laat je niet naar huis gaan voordat je mij de tip van de week hebt verteld. ja, nou, in shock van dit? Nee joh. Nee, nou, de tip, weet je, het mag weer, het moet bijna, vind ik. Blote enkels. En dan heb ik het niet over die 3/4 fietsbroeken. Daar heb ik het niet over. Nee, ik heb het dus echt over. Draag je broek of te lang of net te kort. En weet je ook waarom? Geen idee. Nee? Dat kleedt lekker af. Maak je benen langer. Nou, en dan optisch, hè, het oog wil ook wat. Optisch lijk je dan slanker. Dus of die broek te lang, of de enkeltjes bloot. En vooral die mannen, hè? Mannen, enkeltjes bloot. Ik zie zoveel mannen met te lange broeken in de zin van dat ik denk, hij mag echt wel naar de coupeuse. Nou, als je daar dan geen zin in hebt, rol hem even op. Enkeltje bloot, sneakertje eronder. Ja, niet die van net. Nee. Een lovertje of zo. Oké. Nou, kleed lekker af. Maar die mannen moeten wel verteld worden. Ja, dat doe ik bij deze. Ja, Nou, ik zie, dat ziet de kijker thuis niet, maar ik zie dat je al heel goed naar mij geluisterd hebt. Nee, ik ben trots op je. Ja, maar jij hebt iets lang te lijken, toch? Maar Ja, dan lijkt je toch langer? Ja, langer nog. Dan Ja, niet. ja. Ja. Nee, maar ja, die broek is zo gekocht. Hè? Die is gewoon te kort. En iedereen noemt het dan, je hebt een te korte broek aan. Ja, Nick vindt hartstikke sexy, die te korte broek. Hou we zo. Ja, dat is wel. Enkels zijn wel sexy. Ja. Nou, Nick. Goed, ga even naar de overkant. Anneke, ik ga het toch weer over muziek hebben. Leuk, fijn. Ja. Ja. Waar kan ik de komende week wat zien en horen? Ja, in Pelema zijn er op verschillende plekken is er wel wat te doen. De eerste is met Hemelvaart. Dit jaar helaas geen Ego-pop. Daarvoor moeten we toch een jaartje wachten. Maar een mini Ego-pop bij B. Manders met 3 lokale bands. Surbash met eigen muziek. Hier in Echel. Ja, hier in Echel. Ja. Ja, zeker. Nou, kijk. Ja, de Lockdown met popmuziek, een jong bandje. En de Drunken Lazy Bastards. Lekker Ierse folkmuziek. Dus nou, voor ieder wat wils lijkt me zo. De week erop... sorry, wil je wat zeggen? Iets voor jullie dames. Nou, zeker. Ja, lekker, gezellig. Kom maar. Ja, toch? Lekker pilsje erbij? Absoluut. Het mag weer. Echel. Ja. Ja, zeker. De week erop zijn de volksfeesten in Baarlo. En daar is ook van alles te zien. Zoals DJ Time Beats, de zingende barmannen, Proost, kasteelparkfeest, van alles. Ik heb hier een foldertje waar dat allemaal op staat. En op zondag 5 juni ook nog Boulder Heet Talent. Dus ook nog het talent uit Baarlo. Dus ook een aantal dagen heel veel plezier. Wordt voor de 43ste keer georganiseerd. Dus, Ik zou zeggen, laat er zomaar maar komen. ja, toch? Ja. Nou, en last but not least, Stinkpop. Nou ja, Stinkpop. Stinkpop. Ja. Ja, de 3e editie van Stinkpop bij het MAF-centrum. Dat is ook een klein festival waar eigenlijk alles mag, alles kan. Met 6 verschillende areas. Met dancemuziek, maar ook rockmuziek, popmuziek, DJ's. Alles kan, alles mag. Iedereen is van harte welkom. Wordt volledig gerund door vrijwilligers. Dus ik zou daar ook zeker een kijkje komen nemen. Dankjewel allemaal. Leuk dat jullie er waren. We gingen weer dwars door Limburg. Heb je nou ook een tip? Mail hem naar dwarsdoorlimburg@omroepnn.nl. En graag tot de volgende week.